Ja, er gebeurt nu van alles natuurlijk, hè, met de verkiezingen in aantocht. Ja, het nieuws buitelt over elkaar heen. En ik kon het ook even niet meer bijhouden. En ik zat ook zo van, ja, wat vind ik nou belangrijker? Ja, en jullie zaten allemaal te juichen. Want daar wil ik wel even mee beginnen. Over Atje Dubbeltee. Ja, ik kreeg ook gelijk allemaal berichten. Atje Dubbeltee die liet weten dat ze dus niet meer in de Tweede Kamer gaat zitten. Nou, en jullie gingen allemaal, ja, we zijn er eindelijk vanaf. En we zijn klaar met het gekwek van Dubbel T. Maar, vrienden, juich nou niet te hard. Want Dubbel T die gaat gewoon straks minister worden. Dat is het enige wat ze in de hoofd heeft gehad, al die tijd. Ja. Ook toen met dat samengaan, met dat GroenLinks, heeft ze gewoon alles weggegeven aan de klimaatboys en noem het maar op en aan Woke. En daarna, daar heeft zij bij zichzelf gedacht, dan trek ik mezelf keurig terug. Ja, neem vrolijk de wachtregeling. Ja, en daarna word ik minister. Ja, want dat is gewoon wat ze wil worden. Net als Knulletje Klaver. Daar heb ik steeds voor gewaarschuwd. Atje Dubbel T wil dat gewoon dolgraag. Ze wil één keer, ja, ook in een dienstauto hebben gereden, zou ik maar zeggen. Dat, ja, daar kijkt ze gewoon naar uit. Dus juich niet te vroeg. En daarom moeten we ook met z'n allen, vrienden, moeten we nu alvast kaarsjes gaan branden. Ja, dat die GroenLinks Partij van de Arbeid en dat hele linkse gebeuren, dat maar niet al te groot mag worden. Ja, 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 want straks zit je te kijken hoor. Naar deze minister Dubbel T. Kun je voorstellen? Ja, maar goed nieuws was er wel voor de mensen die PVV stemmen. Ja, ja. Heel goed nieuws, want de VVD, die Dylan, die heeft nu gezegd, officieel, we sluiten ze niet meer uit. Ja, want dat is natuurlijk het probleem met PVV, want PVV, ja, die wordt aan alle kanten een beetje uitgesloten. Zo van, ja, daar willen we niks mee te maken hebben. Dus als je dan PVV stemt, ja, dan is dat eigenlijk in principe een weggegooide stem. Ja, dan is het alleen maar oppositie. Maar nu, nu gloort gewoon weer de kans om te gaan regeren. Door wat Dylan heeft gezegd. Ja, dus alle mensen die mij altijd geschreven hebben. Ja, maar Harry, jij kan vertellen wat je wil. Met je VVD en BBB en zoek het uit. Ik stem PVV. Vrienden, stem gewoon maar PVV. Laat die PVV maar gewoon lekker groot worden. Want die komen er dan gewoon bij. En dan wordt dat rechtse blok alsmaar groter en groter. Dus voorlopig even, vrienden, Wilders vooruit.